mention the name of Jesus in reference to baptism. So, how should we look at this? Are there more Bible verses which connect baptism with the Father and the Holy Ghost? And when we read Matthew 28, how should we look at the phrase baptize them in the name? What does that mean, in the name? Is it a title or anything else? Now, first of all, you do have a reference, even though the baptism in general, in the book of Acts, in the Bible, is referred to or in the name of Jesus. It does refer to the three names, and we have a proof of that. Okay, can I? Oh yes. Yeah, from the beginning. Can you repeat it again? In Handelingen. Yes, in the book of Acts, the baptism is done on the title of the name of Jesus. Dus in het boek Handelingen wordt de doop uitgevoerd in de naam van Jezus. But that doesn't mean it is only done in that one name. Maar dat wil niet zeggen dat het alleen maar in die naam plaatsvindt. In Matthew 28 you have the commission. In Mattheüs 28 vinden wij de opdracht. Baptizing in the three names. En doop ze in de drie namen. And then in Acts of the Apostles, it cannot be that the apostles are doing different to what Jesus said. Het kan niet zijn dat de apostelen iets anders doen dan wat Jezus als opdracht heeft gegeven. Many years after Jesus' ascension, vele jaren nadat Jezus opgevaren is naar de hemel, then Paul meets some of the disciples of John the Baptist. Ontmoet Paulus sommige discipelen van Johannes de Doper. In Acts 19. In Handelingen 19. And here is the proof that it is in the three names. En hier vind je bewijs dat het om drie namen gaat. Verse 1 we read. In Handelingen 19 vers 1. And it came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul having passed through the upper coast came to Ephesus and finding certain disciples. En het gebeurde terwijl Apollos in Korinthe was, dat Paulus, die de hoger gelegen delen van het land doorgetrokken was, in Efeze kwam. Hij trof daar enige discipelen aan. Now, we need to keep the context in mind. De context moeten we voor ogen houden. And verse 2, it says, vers 2 zegt, He said unto them, Have ye received the Holy Ghost? En hij zei tegen hen, hebt u de Heilige Geest ontvangen? Since ye believed. Toen u tot geloof kwam. And they said unto him, We have not so much as heard whether there be any Holy Ghost. En zij zeiden tegen hem, wij hebben niet eens gehoord dat er een Heilige Geest is. So what is the theme so far? Dus wat is het thema tot zover? Is over the question on the Holy Ghost. Het gaat over het wel of niet ontvangen van de Heilige Geest. That is the theme so far. And he said unto them, Unto what then were ye baptized? En hij zei tegen hen, waarmee bent u dan gedoopt? Okay, so basically he's asking, okay, you didn't know the Holy Ghost, so you were not baptized in the Holy Ghost. So unto what were you baptized? Hij stelt vast, oké, de Heilige Geest ken je niet, dus je bent er niet per se in gedoopt. Waarin ben je dan wel gedoopt? And they said unto John's baptism. En zij antwoordden in de doop, met de doop van Johannes. So these disciples were not baptized in the Holy Ghost. Deze discipelen waren niet gedoopt in de Heilige Geest. And so what then Paul had to do? Wat moest Paulus dan doen? He rebaptized them. Hij heeft ze opnieuw gedoopt. Now, when he rebaptized them in the name of Jesus. En toen ze gedoopt werden, werden ze gedoopt in de naam van Jezus. But context tells us that they were baptized in the name of Jesus because they were not baptized in the Holy Spirit. En de context geeft aan dat was nodig omdat ze niet gedoopt waren in de Heilige Geest. Now, and this is not the first time that Paul is doing it. He has been doing it all along. Dit is niet de eerste keer voor Paulus dat hij dat deed. Hij deed het vaker. As well as the other apostles. Zoals de andere apostelen dat deden. Handelingen 8 vers 16. Eight, 16.
Okay. Would you like to add anything? Any of you? I just want to say that Ik wil as zeggen you look dat at this, remember that when Jesus gave that command, toen Jezus die opdracht gaf, it is not just a title, it's authoritative command. het is een autoritatief gebod. I don't know why we take this as just being a title. Oh, Father, Son, Holy Ghost. We treat it lightly, like nobody, like it's not Jesus the one talking. Jesus, who is our Savior, our Lord, and our King, and our God, He Soms- is the one that's saying, "Go ye therefore and baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost." That baptism there is with the idea that they're surrendering to Christ and becoming a new creature. Dus die opdracht van Jezus om te dopen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest houdt in dat we een nieuw schepsel worden. En dat is met autoriteit gegeven, die opdracht. And then when you look at that, the scribes and the Pharisees at that time have forbid the people to even accept Jesus just prior to Jesus' crucifixion. De leiders van destijds, die verboden mensen om Jezus aan te nemen als verlosser. And if you understand the depth of how much they hated Christ at this point, En als we begrijpen hoe diep ze Jezus haten, they was hoping that after his crucifixion, the disciples would stay in fear and never mention his name again. maakten ze de discipelen zo bang dat ze hoopten dat ze zijn naam niet meer zouden noemen. The Jews believed in God, De Joden geloofden dat God. but they did not believe that Jesus was the Messiah. Ze geloofden in God, maar niet in Jezus als Messias. They had read about the Spirit of God in the Old Testament, Ze lazen over de geest van God in het Oude Testament. but they did not accept Christ as Messiah. Maar ze ontvingen Jezus niet als And so Messias. when Peter says, repent every one of you and be converted and be baptized in Jesus' name, Dus wanneer Jezus hen zegt, bekeert u en betert u, opdat u gedoopt wordt in de naam van Jezus, it is a rebuke to the scribes and the Pharisees who have rejected Christ. is het eigenlijk een open veroordeling van de Farizeeën en schriftgeleerden die Jezus verwierpen. And so when we look at this from a theological standpoint, Wanneer we hier naar kijken vanuit een theologisch this perspectief, is called the juxtaposition. And juxtaposition, and it means that the Father, Son, and the Holy Ghost are three divine beings equal and on the same level as being deity. waar het om in this gaat, sense. is dat de Vader, Zoon en Heilige Geest allemaal het is van hetzelfde, equal, een gelijke aard hebben. And that Jesus himself is the one saying it. That's the part that everybody seems to take very lightly. En Jezus zelf die zegt dit. The same Jesus that said, if you love me, keep my commandments, is the same one that says, baptize them in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Dezelfde Jezus die heeft And he gezegd, says, teach them to observe all things whatsoever I commanded you. dezelfde Jezus die gebood, indien u mij lief hebt, onderhoud mijn geboden, gaf ook de opdracht, So, doop ze in mij. so to treat that as that those are just titles, it shows that you are lightly disregarding the command of one of the most sacred ceremonies to be given to man that affect his innermost soul, and that is a man experiencing being born again through the acceptance of Christ and be buried with Christ in baptism Ja, to dus we come up as moeten, have a new life in Him. we moeten hier dit niet in twijfel trekken of het lichtelijk opvatten, want dit staat voor wellicht de meest belangrijkste manifestatie van wedergeboren zijn. And the reason why I said this because years ago, right here in Kervel, Waarom ik dit zeg is, een aantal jaar geleden hier op het Kervel we had a baptism. was er een doop. And we had one at Women's Quick up in Germany, and I forgot the other place we were at. And we had baptism, and we had baptized them. I was the one baptized in that time, and there were 36 people that got baptized. Zo'n 36 mensen werden gedoopt door mij. And they were all happy, and everybody was going on. But then later, about a few months after that, some brethren came in,
talking about we must be baptized in Jesus' name only. Een aantal maanden daarna kwamen er wat broeders en die vertelden hen, je mag alleen gedoopt worden in de naam van Jezus. And we would say, no, we baptize them correctly. And some of the people renounced their baptism of the being baptized in the name of the Father, Son, and Holy Ghost to get rebaptized in Jesus' name only. Sommige mensen gingen zo ver dat ze opnieuw gedoopt wilden worden en de eerste doop geen waarde, niet op prijs achten, omdat ze alleen in Jezus' naam gedoopt wilden worden. And walked away from this message. En vielen weg van deze boodschap. And at the same right not too long after that, some brethren came in saying that the Holy Ghost doesn't exist. En daarna kwamen de mensen die zeiden de Heilige Geest bestaat niet. This was all just in a matter of months after these people had got baptized and had been happy in the Lord. Dit was maar een aantal maanden nadat de mensen, veel mensen gedoopt werden en blij waren in de Heer. So I don't take that lightly. Dus lichtelijk opvangen And the moeten we niet scriptures are doen. very clear. Jesus himself gave the commission. Jezus zelf gaf de opdracht. This is not so much about a form as it is about a relationship. Het gaat niet zozeer om een vorm of een When symboliek, you're maar een baptized in relatie. these three names, Wanneer je ze doopt in de naam van deze drie, it means that you are entering into a relationship with the Father. dan zeg je dat je En treedt in een relatie met de Vader. We can talk to him, Abba, Father, our En dat we Father hem in nu heaven. Abba, Vader, onze Vader kunnen mogen noemen. And Jesus is the only name under heaven given where we must be saved. En hij is de enige naam onder deze hemel waardoor we gered worden. And we're to walk in the Spirit. En we moeten in de geest wandelen. So this is about a relationship, Dit is over, het not gaat so over much een about a relatie. form, En niet een vorm. but about what John says in 1 John 1. Wat Of Johannes what zei we in have seen Johannes. and what we have heard and Wat we what we have gezien en touched. gehoord hebben en wat we aangeraakt hebben. This, and the Greek word for this fellowship is koinonia. En het Griekse woord is koinonia. It's a really koinonia. close, really close. En het houdt in dat je heel dichtbij je Close naaste to staat. Jesus as a friend. En dat je Jezus als een vriend ervaart. That's how I understand that. Zo Anyway, part begrijp of ik it. het. We have to understand God's rescue plan, We moeten Gods verlossingsplan begrijpen. that the Godhead is involved De Godheid is betrokken to rescue man. om de mens te redden. And of course, people are struggling about the Godhead, Mensen worstelen over de Godheid. but the Bible is very clear. De That there Bijbel is is duidelijk. the Father, the Son, and the Holy Ghost. De Vader, de Zoon en de Heilige Geest. And all three are involved in this rescue Alle plan. drie zijn betrokken in dit verlossingsplan. So let us stay strong in God's word. Laten we sterk blijven staan in Gods weldaad. I would like to add something. Ik wil nog iets toevoegen. In the sanctuary, In het heiligdom the Adventist doctrines are found. vind je de adventistische leerstellingen. So no one doubts that the baptism should be done in the name of Jesus. Niemand twijfelt eraan dat de doop in Jezus' naam moet Or gebeuren. even on the name of God the Father. Of in de naam van de Vader. The issue is more with the Holy Ghost. Valt meer over de Heilige Geest. But Maar the doctrine of baptism is found at the lever, brazen lever in the sanctuary, in the outer court. het leerpunt van de doop vinden wij terug in het wasvat in het voorhof. You have the gate, the altar of sacrifice, and the brazen lever. Je hebt de poort en dan had je het brandofferaltaar en het wasvat. And of course, it was filled up with water. Dat was gevuld met water. And that is where we find the doctrine of baptism. Daar vinden wij dus het leerpunt van de doop terug. Water in John chapter 7 symbolizes the Holy Spirit. Wat in Johannes hoofdstuk 7 symboliseert de Heilige Geest. Right on the furniture where the baptism is found. Daar bij het voorwerp waar de doop gevonden wordt. So the water itself Het water zelf. in the sanctuary is a symbol of the Holy Ghost. In het heiligdom symboliseert de Heilige Geest. In John 7. In Johannes 7. And because of the water in the brazen lever is because we can connect the doctrine of baptism.
Dus het is via de bronzen wasvat dat wij de doop kunnen verbinden met het heiligdom. So the Holy Spirit is directly connected to the doctrine of baptism in the sanctuary. De Heilige Geest is direct gelinkt met de leerstelling van de doop in het heiligdom. Now, the next point is Het volgende punt is historical. historisch. Since the time of the apostles Vanaf de tijd van de apostelen till the first bishops appeared, totdat de eerste bisschoppen tevoorschijn kwamen. so we had only persecutions from the Romans, Dus we hebben de vervolging van de Romeinen achter ons. but the attacks on the Christian church was not on their doctrines. Maar, say it again? The attacks from the Romans to the Christian church were not on the doctrines, Oh, were dus on persecuting them. de aanval vanuit Rome op christenen was niet op doctrines, maar op de christenen zelf. We find in some historical records Er zijn historische verslagen that the baptisms conducted by the early Christian church dat de doop die uitgevoerd werd door de vroege gemeente was in the name of the Father, werd gedaan in de naam van de the Vader, Son, and the Holy Ghost. de Zoon en de Heilige Geest. And they go that far in describing how they believed the Godhead. En ze gingen zo ver om uit te leggen hoe ze keken naar de Godheid. And when you read their writings, they believe the Godhead as we explained today. No, sorry, we explained this week. Als je kijkt naar hoe zij keken naar de Godheid, dan is het zoals wij dat deze week hebben bestudeerd. That is what I wanted to say. Dat wilde ik kwijt. Even kijken. Daar staat, vraag, hoe moet dit bezien worden? Dus dan noem je teksten, Handelingen 2:38, 10:48, 19:5, Handelingen 8 vers 16 is anders afwijkend. En dan noem je ook Galaten 3 vers 27. En dan is jouw vraag, hoe moet dit bezien worden? Ja. Ja. Wil jij dat nog beantwoord de vraag krijgen? Oké. I can explain it because some years ago I also confronted some men, people, who said you must only baptize in Jesus' name. And they came with this point. So I wanted to argue myself. If something come back, so I can say how it is. So it was not a confrontation in the past, it was more for myself to Yeah. Goed. Dus deze broeder die ontmoette mensen die zeiden je moet alleen gedoopt worden in de naam van Jezus. En hij wil voor zichzelf de juiste bewijzen weten waarom het anders is. Usually people ask that question because they want to deny the existence of three divine beings. Meestal worden deze vragen of deze punten gesteld omdat men de realiteit van drie wezens wil ontkennen. En dat is natuurlijk tegengesteld aan de schriften zelf. They also say that that text in Matthew 28 is not in the original Greek. Ze zeggen ook dat dat vers in And they Mattheüs use that, 28 they niet use that to origineel is in het support Grieks. their theory Om dit that te you only stellen. baptize in the name of Jesus. En dit gebruiken ze ook als argument om alleen in de naam van Jezus te dopen. Okay, but in the spirit of prophecy, she consistently uses that text. In de Spirit of Prophecy gebruikt Sister White constant die tekst. So we can rest assured that that is an inspired text. Dat is dus een And it belongs in the geïnspireerde Bible. tekst. En het behoort in de Bijbel te zijn. Yeah, well, at that moment in time I wasn't aware of that. she said, and as Sebastian brought out earlier about the three living persons, showing that the Holy Spirit is also a person. You have the statement here. Ellen White never used the term Trinity. Ellen White gebruikte nooit de term Now, Trinity, even drie-eenheid. though we as Adventists believe in three divine beings, Alhoewel wij wel geloofden als Adventisten in drie goddelijke wezens. not one God in three persons, Niet één God in drie personen. three distinct beings, Drie onafhankelijke, aparte wezens. one in mind,
één in gezindheid, one in character, één in karakter, one in purpose, één in doeleinde. and each submitting to the other for the salvation of man. En elk een maakt zich ondergeschikt aan de ander voor de verlossing van de mens. Ellen White never used the term Trinity, Ellen White gebruikte nooit de term de drie-eenheid, although she did refer to three living persons alhoewel ze wel refereerde aan drie levende personen of the heavenly trio. van de hemelse trio. This is found in the book Evangelism, the very book that the people who get into this tell you don't read. It has Dit, been tampered with. dit is dus vind je in het boek Evangelism van Ellen But White. if you go to the original writing and Review and Herald, or an original manuscript on where this event, where the quotation is found, that has not been tampered with, and it still says three living persons. En Ellen White heeft het dus heel duidelijk. Als je teruggaat naar, want sommige uitspraken van haar die vind je terug in compilaties, maar als je naar de bron gaat, vind je de uitspraak drie levende personen. This is it. It says she believed in the full deity of Christ, Ze geloofden in de volledige godheid van Christus. stating that Christ was God essentially Hij was God in essentie and in the highest sense. en in de grootste, hoe zou ik het zeggen? He was God from all eternity, Hij was God van alle eeuwigheid af. God over all, blessed forevermore. Hij was dus God in elke zin van het woord en hij is gezegend en voor altijd gezegend. And that's Review and Herald, April 5th, 1906. And finally she says, she also referred to the Holy Spirit as the third person of the Godhead. Ze verwijst naar de Heilige Geest als de derde persoon van de Godheid. Now, does the Bible, when we go to Matthew 28, 19 and 20, that everybody professed that that's not in the original Greek, does it not say, baptize them in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost, pointing to the Holy Ghost as the third person? Als je die tekst neemt in Matthäus 28 vers 19, waarvan sommige mensen zeggen dat het niet origineel is aan het Grieks, vind je dan niet alsnog de uitspraak doop hen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, met de Heilige Geest als derde persoon. Third person of the Godhead. Dat is dus de derde persoon van de Godheid. And what's the term we use? Not Trinity, but Godhead. Wij gebruiken ook, verkiezen de term Godheid in plaats van Godhead is drie-eenheid. biblical, Trinity is unbiblical. Godheid is bijbels, de drie-eenheid is onbijbels. And under Godhead, we believe in three divine beings, but we do not believe in three as the Trinity definition describes three. En dan in het licht van de Godheid geloven we in drie wezens en niet en niet zoals de drie-eenheid dat beschrijft. And it says here, the third, we believe the Holy Spirit as the third person of Godhead. That's Desire of Ages, page 671. You can read that there. Desire of Ages Dus 671. in de Wens der Eeuwen, pagina 671, daar lees je. Her comments are as collected in Evangelism, page 613 and 617, suggest that she believed the scriptures taught the existence of three divine persons. En in het boek Evangelism, pagina 613 tot 617, zegt ze dat haar citaat doet de suggestie dat ze geloofde in het bestaan van drie personen. And you remember Sebastian was talking about this, right? Sebastian die sprak hier eerder over. And it says, and I remember he talked about the Holy Spirit had personality. You remember that we was having a study Dat today? de Heilige Geest een persoonlijkheid had. Listen to this. Dit is wat ze zegt. It says, when referring to the Holy Spirit, several statements regarding the personality of the Holy Spirit are collected. Wanneer we het hebben over de Heilige Geest, er zijn er verschillende uitspraken over de persoonlijkheid van de Heilige Geest verzameld. The Holy Spirit has personality. De Heilige Geest heeft een persoonlijkheid. Else he could not bear witness with our spirits that we are children of God. Anders zou hij niet kunnen getuigen met onze geest dat wij de kinderen van God zijn. He must be a divine person. Hij moet een goddelijk persoon zijn. Else how could he search out the secret things that lie hidden in the mind of God? Hoe kan hij anders de geheime dingen die opgeborgen liggen in de geest van God onderzoeken? So I just wanted to leave that thought. So we
daar wil ik het bij laten. Another way to find out if a text is genuine in the Bible Een andere manier om uit te vinden of een tekst origineel is aan de Bijbel. we know that if Sister White uses a text, then it is safe for us. Wanneer Ellen White een tekst citeert, dan is het veilig voor ons. But the other way is to check the early translations that the Waldenses made in the first, second, and third centuries. Dan kun je alsnog onderzoek doen en kijken naar de eerdere, vroegere vertalingen die de Waldenzen hebben gemaakt in de 3e en 4e eeuw. So that text of Matthew 28 is there. En dan zul je zien dat een tekst als Mattheüs 28 aanwezig is. And the text of 1 John 4 and 5, where the three are mentioned, is also there. En de tekst in 1 Johannes, waar de 3 worden genoemd, is ook daar. Okay. Shall we go to the next question? Zullen we naar de volgende vraag gaan? Why did God in Samuel 1:15 command Israel to destroy a whole race, Waarom heeft God in 1 Samuel opdracht gegeven om een heel geslacht uit te roeien, including women and children? inclusief vrouwen en kinderen? And are those people all condemned to hell? En zijn al deze mensen dus veroordeeld tot eeuwige vernietiging? Now, we do have evidence. We hebben bewijs. Oh. Well, we are told Ons wordt verteld that the Amalekites had Dat been de- on probation for a long time. dat de Amalekieten een lange genadetijd hadden. And they finally had exhausted God's patience. En op den duur, toen hebben ze raakte Gods geduld op met hen. And to prevent the overflowing scourge of sin, En om een halt toe te roepen aan de vernietigende invloed van zonde, this race had to be checked. moest Gods genade aan banden gelegd worden. Right? So it was an act of mercy, and actually, to is save the eigenlijk- rest of the country from being overrun by this thinking of the Amorites. Het was eigenlijk uit genade dat God korte metten maakte met dat volk. So that was the reason why God commanded it was Saul to do this. Daarom dat God dat als opdracht gaf aan Saul om te doen. I mean, God is a God of patience and love. God is een God van geduld en liefde. In fact, if you look in the Bible, judgment of God comes in the third and fourth generation. Gods oordeel komt of reikt tot de 3e en 4e geslacht. Like for the Amorites came in the fourth Voor generation. de Amorieten kwam het in het 4e geslacht. In the days of Noah In de dagen van Noach came in the third generation. was het in het 3e geslacht. So God is a merciful God. God is een enorme genadevolle God. And today we're living in the last generation, the En we fourth leven generation. in de laatste generatie. And so we need to get ready to meet Jesus. We moeten ons gereed maken om Jezus te ontmoeten. I know this may not seem that much, but here is this is the original letter Hier zie je een that originele they brief. photographed in Ellen White Estate. Hebben ze gefotografeerd. Where they wanted to find out, did she really write that the Holy Spirit to have personality, En, was a personal being? en de vraag is of ze werkelijk zelf geschreven heeft dat de Heilige And Geest it een said the Holy persoonlijk wezen Spirit is. leads us to the written word. En de Heilige Geest leidt ons naar het The geschreven Holy Spirit woord. is a person, De Heilige Geest is een for persoon. he beareth witness Want with hij, our spirits that we are children of God. hij getuigt met onze geest dat wij de She kinderen van constantly God writing zijn. about it, but these are just two aspects of it. Ze herhaalt dat constant. It behooves us sometime to go back and look at the original content. This is the original letter Soms is het goed that om was given te in kijken her naar de diary. originele brief. Dan weet je het zeker. And I've been to the White State. I've been to where she had this written, and I saw it. And they kept it in a glass case, but I saw the actual writing that
others had saw over the years and bear witness that she said, she wrote in her own handwriting that the Holy Spirit was the third person and that he was the one that leads us into the Word of God and that he bears witness with our spirits that we are children of God. Ik ben naar een plek geweest waar Ellen White geweest is en een ander geschreven heeft. En dat heb ik dus zelf met eigen ogen gezien. This is taken from the diary page. This is taken from Ellen White's bio. Dit komt uit, dit is een brief uit Ellen White White's biografie. It's available online. Het is Let you online take a picture if you like. te zien. Hold on right here. Now, regarding to this question, Sister White does say that the heathen nations had a knowledge of God. Ellen White zegt dat de heidense natie een kennis van God hadden. If you watch a few videos in archaeology about these nations in the Old Testament, Als je een paar video's bekijkt over deze natie in het Oude Testament, they were engaging a lot in human sacrifice. deden ze veel aan menselijke offers. And in the same way as the Lord sent Jonah to Nineveh Zoals Jona gezonden werd naar Nineveh and the Hebrews to Babylon, en the de Hebreeërs naar Babylon, Middle Persia, Medo-Perzië, Greece and Rome, Griekenland en Rome. these heathen nations also had their opportunity. Zo hadden deze naties ook de mogelijkheid, Plus, they also had a previous knowledge of the God of heaven, who made the heavens and the earth. om Sister te White does say. veranderen, want ze hadden ook kennis van de Hemelse Vader. So here you have a voluntary decision Hier zie je dus een vrijwillige keuze die gemaakt wordt. not to follow God. Om God niet te volgen. They made their decision Ze hebben dat besluit genomen and they hit bottom in sin. en ze dompelden in de zonde. So are those people all condemned to hell? Zijn al deze mensen veroordeeld tot de hel? They made their choice. Ze hebben een keuze gemaakt. The wages of sin is death. En het loon van de zonde is de dood. Now, regarding these nations, we also learn Over deze natie leren wij ook that in our modern times the Lord destroyed cities, in dat God ook hele steden heeft weggevaagd. whether by earthquake or flood, Zij door de vloed of door aardbevingen. or even down here in Italy by a volcano. En zelfs in Italië door een vulkaansuitbarsting. If you have heard about Pompeii, Als u gehoord hebt van Pompeii. Nero lived there. Nero woonde daar. When you go and check the place, Wanneer je kijkt naar die plek. the place was degraded in sexuality like wild beasts. Had het zich helemaal overgegeven aan sensualiteit en ontucht. In all sort of sin that you can think under the sun. En allerlei zonden die je maar kunt bedenken. The volcano erupted De vulkaan barstte uit. and froze everybody in the actual act of sin. En iedereen werd bedolven tijdens de handeling zelf. De zondige handeling zelf. But they had a knowledge of God because the Christians were in Rome and in Italy for centuries. Maar zij hadden kennis van God, want christenen vertoefden daar voor eeuwen. Yes. I have a question about that because a child like this child, Een he kind is innocent. is onschuldig. Oh yeah, sorry. Then I asked myself, when Jesus came back, that child that was dead, is he going to heaven? Een kind die dus onschuldig is en zo kwam te overlijden. Hoe zit het daarmee? That's a good question. Een goede vraag. Well, I'll take a stab at it. Ik wil daar het liefst uit blijven. God knows the end from the beginning. God kent het einde vanaf het begin. They may not suffer the lake of fire, Dus het kan zijn dat ze niet overgegeven worden aan de vuurzee. but God knows they would never have developed a character Maar God fit for weet heaven. dat zulke mensen misschien nooit een karakter zouden vormen geschikt voor de hemel.
So they may be as they never were. Dus het zou kunnen zijn dat God ze behandelt alsof ze er nooit geweest zijn. Okay? God can't save them God kan ze dan niet redden, as children, but Als kinderen. God can't take them to heaven either. maar hij kan ze niet redden, maar hij zal ze ook misschien niet in de poel van vuur laten branden. So he just lets them be as they never were. Dus God die gaat met sommige mensen om alsof ze nooit geweest zijn. Dus die worden niet opgewekt in de tweede dood. Uit genade, uit genade. En dat is iets genadevols. Wat zegt u? Okay. The other thing, oh, sorry. And the other thing is that Een ander ding is, as Israel would continue to thrive, when God said kill the children, it was simply because the children would, because of their background and their nature of their customs and also knowing that their parents and everyone, if he let them live, these children would grow up with a hatred against Israel and seek to destroy Israel later. Dus wat gebeurt? Die kinderen werden ook gedood, omdat God weet van deze kinderen die een achtergrond hebben, die bepaalde gewoonten en normen kennen, die zouden later als ze groter worden alleen maar haat kweken voor Israël. This is why God said at times, wipe out everything. En don't daarom leave dat God nothing. ook gebiedt, vaag alles weg, een schone lei. You got to remember, they were steeped in pagan idolatry Ze and waren, in pagan rituals we and moeten niet rites. vergeten, ze waren helemaal doordrenkt met heidense ideologie en rituelen. And the Apostle Paul says that we know that idols are nothing in this world, and they that worship idols worship devils. En zij die afgoden dienen duivelen. And that's what you're watching today when you watch this thing, when you see the things with the Epstein files. And Dat zie je dus ook you're met die looking at the Epstein perversions that are taking place. vals, met alle perverse dingen die gebeuren. It's not just a sexual act alone, it's sexual act mixed with devil worship perversion. Het had ook te maken met afgoderij wat Epstein beging. So it's something that God abhors. It's actually Luciferian worship that you're En watching in entertainment Wat die world. natie deden was Luciferiaanse aanbidding uitvoeren. Okay. Yes, brother Henk. Er is ook gradatie in straf. There is also a difference of punishment. Could we say that? Yes, it does. A difference of degree in punishment. Yes. Based on the knowledge a person has Gebaseerd op de kennis die and what mensen they've hebben and the truth that has come their way. en de waarheid die men heeft begrepen. And the sin committed. En natuurlijk ook de soort zonde die begaan is. Okay. Next question. Volgende Ellen White vraag. mentions 6,000 years a lot. Ellen White die heeft het vaak over 6000 jaar. Keep in mind, creation was exactly 6 days, De schepping zelf duurde 6 dagen. and then the 7th day. En dan had je de 7e dag. Is it therefore appropriate to say God might come between 2027 and 2031? Is het dan goed om te zeggen dat Jezus zal komen tussen 2027 en 2031? As creation was exactly 6 days, Zoals de schepping die precies 6 dagen duurde and the 7th day rest, en de 7e dag een rustdag was. If we go back and study the history of the 6,000 years, Als wij een studie doen naar de geschiedenis van and de you go back to our 6000 jaar early Millerite history, en kijken in de vroege Millerite geschiedenis, you'll find that they traced the 6,000. Miller did a more thorough chronology on the 6,000 years than Genesis. I think Genesis was the early chronology that Usher's chronology. He did a more thorough chronology than Usher, and he found that the 6,000 years had almost transpired in 1844. hij kwam tot ontdekking We were almost at the 6,000 years then, dat die 6000 jaar nearly.
close to it. bijna tot de voleinding kwam in het jaar But, 1844. but the end of the world was not predicated on the 6,000 years. Maar het einde van de wereld is niet gebaseerd op het bestaan van een 6000 jaar of een zesdaagse The inner world was, scheppingsweek. was predicated on God's people being ready and having the character while for proclaiming the message to the world. De terugkeer van Jezus is gebaseerd op de belofte dat de hele wereld de boodschap zal horen en Gods volk gereed is. Because that is connected with the great plan of redemption. Want dat is verbonden met het grote verlossingsplan. Time is not the issue here. De tijd is niet het probleem. The issue is us being ready in character. Het belangrijkste is, of het probleem is, wij die gereed moeten staan. And this is Door een what goed we're karakter told, te and hebben. because of our insubordination and apostasy from the Word of God, we have to remain here many more years beyond the 6,000 year period that everybody's trying to point to as like this is going to be the culmination of the end. Because of insubordination, we should have been in the kingdom long ago. Wij hadden al lang in het koninkrijk van God moeten zijn, maar het is door afval en onze onwilligheid dat we hier langer moeten zijn blijven. And so we see Zijn that op de aarde. we will have to wonder, like Israel, wander in the wilderness. We will wander here many more years because of our insubordination and our unbelief. Net als Israël, het oude Israël, moesten we nog vele jaren langer struinen op deze aarde, omdat we ongelovig zijn. And because we're preaching the third angel's message, Omdat we de derde engel boodschap the prediken. third angel's message is not hung on time. En dat hangt niet af van tijd. There is no time setting after 1844. Na 1844 is er geen time zetten, of het stellen van tijd is Dus- niet meer het geval. And you're basing it on time of Jesus 27 AD, 2000 years later, is 2031 AD, 2027 AD, 2026 AD, whatever, or 2031 AD. You're still setting time. Ja, en als wij dan nu 2000 jaar gaan rekenen vanaf Jezus sterven, 31 na Christus, ja, alsnog gaan we dan over tot het stellen van een bepaalde tijdsperiode. Wat We're niet in goed a is. watching, waiting time period. Wij bevinden ons in een bepaalde tijdsperiode. And En every dat day is we dat we should be moeten wachten making our en calling wakende zijn. and election sure, sending our sins beforehand the judgment, seeking to purify our souls and obeying the truth, that no come what may, whenever it comes, or we should die before that time ends, our names will be retained in the book of life, and we have worked out our own personal salvation with fear and trembling. Wij moeten dus strijden, geestelijk gezien, voor onze zielen hel. En dat we een schoon hart hebben en dat we onze zonden Because we're told that belijden en vergeven voor vragen. Dat moeten we doen. People set the time, and then let's say 2027 comes, and 2031 comes, and Jesus didn't come. Maar They wat- set time, and it doesn't happen. Als men daar weer een tijd gaat noemen en Jezus verschijnt niet in 2031, wat dan? There was one man that said that Jesus was coming in, that the Sunday laws will be here in March 2004. Er was iemand die zei, de zondagswet wordt uitgevaardigd in maart 2004. And Adventists got excited about it, and they started getting ready. Adventisten 2004, the werden Sunday laws will be here, bereiden and zich probation voor. going to close. Dus men zei, de genadetijd gaat sluiten. What year are we in? Welk jaar zitten we nu? 2026. 2026. What happened to us 2004? Wat gebeurde er met 2024? He was preaching present truth. Hij predikte present truth. Supposed to be believing the same things we're talking about right now. Hij geloofde in hetzelfde als wat wij nu prediken. 2004 came and gone. Why? 2004 is voorbij. Because he veered away from the foundational truth of the third angel's message Omdat about hij- time setting. Afweek van het fundament van de drie engelenboodschap. En dat is dat er geen tijd meer gesteld moet worden. The als third ultimatum. angel's message is not hung on time, brothers and Het sisters. is niet gebaseerd op een ultimatum van tijd. This is a time when you walk by faith and not by sight. En dit is een tijd waarin we moeten lopen door geloof en niet door wat we zien. Time has always been presented as being short, Tijd wordt altijd gepresenteerd als and iets dat Jesus kort is at the door. Jezus staat aan de deur. Now, we've been here 185 years We zijn since hier nu al 1844. 185 jaar sinds Jesus 1844. hasn't come yet. Jezus is nog niet gekomen. The problem with time setting Het is probleem met het stellen van een ultimatum, it leads people into complacency.
My Lord delayeth his coming. Het dwingt mensen in een soort van All staat van things continue as they were rusteloosheid. before. And people become complacent in their religious experience. Mensen worden gemakzuchtig. En dat krijg je ervan als je tijd gaat stellen. En dan gaan mensen daar naartoe werken. If you want to make an analogy Als je even een analogie wil of nemen the days of creation, en bijvoorbeeld de analogie neemt van de scheppingsweek. the Sabbath would be more appropriate to the millennium. De Sabbat zou bijvoorbeeld een symbool kunnen staan voor het millennium. The 6 days of creation equivalent to the 6,000 years of history. En de 6 dagen van de scheppingweek zouden symbool kunnen staan voor je kunt zeggen, de 6000 jaar oude wereld. And the Sabbath, En de Sabbat 1,000 years of rest for this earth. zou 1000 jaren rust betekenen voor deze aarde. That would be the only analogy you can make. Dat is de enige analogie die je kunt trekken. But even with that analogy, you can't now put a time, you don't know exactly when this 6,000 years will end. En That's alsnog weten we niet wanneer precies die 6000 jaar gaat voleindigen. Dat kunnen we niet zeggen. We don't know when the 1,000 years will begin or when it will end. We weten niet wanneer het begint, nog wanneer het eindigt. Well, once we get to heaven, we'll know when it will Nou, end. als we wel in de hemel zijn, dan wel natuurlijk. But we won't know when it begins. Maar wanneer het begint, weten we niet. Yeah, the 6,000 years does not have a specific date. De 6000 jaar heeft niet een specifieke datum. Well, we cannot set time when Jesus will come. Alhoewel we geen tijdstip kunnen noemen wanneer Jezus gaat But komen. looking at the signs fulfilling around us tells us that Jesus is coming soon. Als we kijken naar de tekenen die om ons heen in vervulling komen, dan weten we voldoende. And God can cut it in righteousness. En Jezus die kan het koord snijden in gerechtigheid. But let us not look at time setting, Maar laten we het niet hebben over het stellen van een because tijd. tomorrow is not guaranteed for us. Want morgen is ons niet gegeven What if death vanzelfsprekend. comes to you tonight? We weten niet eens wat ons overkomt vanavond. So a lot of people try to time set Vele mensen die gaan over But tot yes, het stellen we- van we een should know- ultimatum. where we are in time, En we moeten weten waar we ons bevinden in de tijdslijn. and that's the reason we connect events with Bible prophecy, En daarom verbinden wij gebeurtenissen met Bijbelprofetie. because events are like a clock hanging on the wall, Want die gebeurtenissen zijn als een klok die aan de muur telling hangt. us where we are in time. En die geven aan waar we ons bevinden op de tijdslijn. I mean, we can go deep into this study, We kunnen diep gaan in deze studie. but what we should do is we have to reflect the character of Jesus. Wat we moeten doen en leren is Christus karakter reflecteren. We have to be consistent Christians. We moeten consistente christenen zijn. We should be, as I said, 7 days Adventists. We moeten zevende dags Adventisten zijn. Of 7 dagen lang Adventist zijn. We are Adventists only on Sabbath. Dus niet alleen op Sabbat een Adventist zijn. We say we're Seventh Day Adventists. Dat we alleen een zevende dags Adventist How zijn. many of 7 us dagen. are reflecting the character of Jesus right throughout the week? Hoeveel van ons weten het karakter van Jezus Not gedurende many de of- week te reflecteren? Not many of us. Niet velen van ons. So we have to examine ourselves We moeten onszelf onderzoeken and get ready to meet Jesus. en ons gereed maken om Jezus Because te death ontmoeten. can come at any time. Want de dood kan elk moment Amen. komen. And this is the topic of my subject in the morning meeting. Dit is het onderwerp, The Sabbath more fully. dit is het onderwerp van de wijding morgenochtend. Dus als je het wil weten, moet u komen. Let me ask you a question. What is the midnight cry? Wat is de middernachtelijke roep? What did it consist of? Waar bestaat het uit? Because if we were to understand our history, Als we onze geschiedenis zouden kennen, some things would be self-explanatory. We dan wouldn't zouden be sommige dingen van having daar to al keep duidelijk zijn. rehearsing the same ground. What did the midnight cry consist of? Waar bestaat de nachtelijke roep uit? Waar bestaat het uit? Because if you, the beholder grab and come up, Dat but de the bruidegom komt. The midnight cry consists of one of the first teachings of the midnight cry Een that van was de, given at that time was the 6,000 years. een van de eerste leerpunten
als onderdeel van de middernachtelijke roep was de 6000 jaar, the 7 times, de 7 tijden, the 2300 days. de 2300 avonden en morgens. This is the midnight cry that was given by Samuel Snow. Dit was de nachtelijke roep die werd in the gegeven extra door camp Samuel meeting. Snow. And pointed to October 22nd as the day that they believed Christ was going En to dat was come. op een campmeeting als deze. En toen zei van Jezus komt terug 22 oktober It consists of the 1844. 70 weeks. Toen keek men opnieuw naar de 70 weken profetie van Daniel 9. And interesting enough, it talks about the 70 weeks and it mentions it goes into the baptism of Jesus. En men verbond dat onder andere met de Him doop cut van off in the Jezus. midst of the week. What I'm trying to get you to see is that it also dealt with the confirming of the covenant, showing that God's covenant would stand and that Christ came to show that the covenant can be kept, not destroyed or done away with. Het was ook het punt dat zij ontdekten dat het verbond door Christus bekrachtigd werd en dat wij dat kunnen houden en niet dat het vernietigd werd. And it consists of the types and the antitypes. En men begreep ook meer van de type en antitype. And it showed the different feast days had met fulfillment. En men ontdekte dat bepaalde feestdagen al vervuld werden. And the fulfillment of the blowing of the trumpets. En dat het blazen van de trompetten ook in vervulling was gekomen. And pointing to the great day of atonement. All this was the midnight cry. En dat de grote verzoensdag aanstaande was, dat werd allemaal duidelijk tijdens die middernachtelijke roep. And so a lot of things that we see people are going back and forth with is already been laid out in our early history. Veel vragen waar mensen mee zitten, die worden beantwoord in onze vroege geschiedenis. I would like to add something. Ik wil graag iets toevoegen. Sister White talks extensively on time setting. Ellen White praat breedvoerig over het stellen van een bepaalde tijd. She says God's people after 1844 will no longer be tested on time. Gods volk zal na 1844 niet meer getest worden op het punt van tijd. It is not God's will that his people be computing time En het after is niet Gods wil 1844. dat Gods volk nog bepaalde perioden of tijdsperioden gaan berekenen. And there are dozens of quotations like that. En er zijn een dozijn statements daarover. But regarding the age of the earth, Maar over de leeftijd van de aarde, just to give you an example, om een voorbeeld te geven. when Jesus was born, Toen Jezus geboren she was, says the earth was about 4,000 years old. zegt ze, de wereld was ongeveer 4000 jaar oud. When he died, Toen hij stierf, she makes the same statement. maakte ze hetzelfde, dezelfde The uitspraak. earth was about 4,000 years old. De wereld was ongeveer 4000 jaar So oud. that is not to give you an exact date, Zij gaf dus nooit een precieze leeftijd of datum. but just to give you an idea. Dit noem ik om u een idee te geven. That is my answer. Dat is mijn aandeel. Just to show you again, it says the true midnight cry, page 88. On the first day of that month, we learned that in Leviticus 23, 23, 25 was the memorial of the blowing of the trumpets. We can see Psalms 81:3. Blow ye the trumpet in the new moon, and in the time appointed, and on our solemn feasts. See also Revelation 10, 7, and 11. But in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God shall be finished, as he has declared unto his servants the prophets. On the first day of the 10th month, 6,000 years being complete, from the first day of the week of creation to the great millennial Sabbath will be introduced by the sounding of the seventh trumpet. Dus eigenlijk This wat hier staat, is what they were teaching at that time, wat ze in die tijd onderwezen, was prior to 1844. wat ze onderwezen voor 1844, was dat op de eerste dag van de 7e maand, toen eindigde de periode van 6000 jaar en dat kort daarop het 7000ste jaar ingeluid zou worden. Of tenminste het millennium ingeluid zou worden. And
guarantee you what Pastor Barry is reading, when you hear these sermons on YouTube about the 6,000 years, they are not doing the chronology that these guys made. Wanneer je veel lezingen hoort over de aarde die maar 6000 jaar oud zal worden, dan zie je niet zo vaak een gedegen onderzoek naar de chronologie als wat de pionieren deden. But if you understood correctly, Maar als we het goed begrijpen, their chronology was showing that the 6,000 years will end when the seventh trumpet sounds. volgens hen eindigde de 6000 jaar wanneer de zevende trompet geblazen zou And worden. that is 1844. En dat is voor 1844. That was in, you can go back and read it. What I'm saying though, even if it did or didn't, the issue was simply this. If we go back and look at this, the 6,000 years was almost up then. That's why we wrote in Great Controversy, she said the 6,000 years was nearly up or finished. And then she writes about the 6,000 years up and then talk about, this is after the millennium, and she talks about the devil and his angels being destroyed and all these different things. Like that. She has several quotations. But the early pioneers already came to the point to know that 1844 had marked the 6,000 years nearly finished. Ja, dus de pionieren kwamen tot de overtuiging dat die 6000 jaar ergens zouden eindigen rond 1844. But the sound of the seventh trumpet and the third woe is taking us into the Day of Atonement. Maar het blazen van de zevende trompet en de derde wee brengt ons naar, of bepaalt ons bij de grote verzoensdag. So, if we go waiting on the 7,000 year, which is the millennium, you still got 100. You still got you still got 100. You still got 1,000 years ago. If you were still looking at the idea that 6,000 years is almost up, or if the time should go after that. That's why God did not give us time. God gaf ons om verschillende Thank God redenen he did. geen specifieke tijd. So let's go back when you have time to look at it. That's all. Yeah. Yes. Go ahead. I think looking to the date is basically not the correct way to look at it, but we better can look at Bible itself, because the Bible itself uses always types. And when you look at the Day of Atonement, you see that the service of the Day of Atonement, you see that the high priest goes to the most holy place. But after that, he needs to cleanse the holy place, and then he comes after that to the forehof again, to the courtyard again, which is basically when Jesus comes back. But before that, there needs to be the sin bok, hoe noem je dat? Blot it out. Azazel. Azazel needs to go to the wilderness. And it is not the high priest who is doing Azazel away. It's a fit man in English, or in Dutch, which I think in this case is better, is a man who is ready, who needs to put the sin Azazel away. Mhm. Dus even. And the fit man, or the man who is ready, that are we, ourselves. So we need to put our sins away in our lives. With enough men, of course. Mhm. Now, next question. Volgende vraag. Ellen White wrote not 1 in 20, which is 5%. Yeah, basically, this question is meant for not 1 in 20 Adventists would be saved, and that is actually 5%. Is that symbolic or literal? Oké, Ellen White zou gezegd hebben, niet 1 op de 20 zou gered worden of is gereed. En de vraag is dit symbolisch of letterlijk? I'll try. I think, I don't know that it's important whether it's literal or symbolic. What's important is Wat belangrijk is niet of het letterlijk of symbolisch is. Wat belangrijk is what's important is what that message is trying to convey to us. wat haar Of how boodschap, many people are not ready.
Wat die boodschap eigenlijk voor ons betekent. A Hoeveel mensen niet significant gereed number zijn. of God's people are not ready. Dat veel van Oké. Gods kinderen niet gereed zijn. Another place she said 1 in 100. Op andere plekken zegt ze Oké. niet 1 op de 100. So I think it's dealing with the gravity of the situation, not so much as a numerical value. Het gaat dus niet zozeer om een numerieke waarde, maar meer om een idee te geven hoe weinig voorbereid zijn. I believe the same. Ik geloof hetzelfde. Just want to add to it. Ik wil graag dit eraan toevoegen. I agree what Brother John Davis said. Ik ben het eens met wat broeder John Davis zei. We need to understand how God numbers his people. We moeten begrijpen hoe God zijn volk calculeert, telt. If you go to the book of Deuteronomy, Als je gaat naar het boek Deuteronomium, God numbers only the men from the God. age of 20 upwards. God die telt alleen de mannen van 20 jaar en ouder. So when they came out from Egypt, Toen ze uit Egypte kwamen, I mean, there were, I think, 500,000. waren er 500.000. Or only the men who were ready for war. Maar toen werden alleen de mannen die gereed waren voor de oorlog What geteld. about those who are below 20 years? En hoe is het met hen gesteld die minder dan 20 jaar oud zijn? What about the women? Hoe zit het met de vrouwen? So we cannot really say symbolic or literal, We kunnen gaan wikken en wegen over wel of niet but we symbolisch need of to letterlijk. understand that it tells us not 1 in 20 will make it to heaven, that only a few are ready actually. Waar het om gaat is dat weinigen het zullen halen. So let's not get caught up in calculations and the numbers. Laten we dus niet opgaan in calculaties en kijken hoeveel leden gered worden. Well, what is really important in our life Wat belangrijk is in ons leven is how do we run our life? hoe wij ons leven leiden. You can have a study We kunnen een studie hebben on various subjects, over verschillende but the onderwerpen. only thing that you'll take from this earth to the next is your character. Maar het enige wat je meeneemt naar de hemel is je karakter. You may have a name as Seventh-day We Adventist, kunnen een naam hebben als but adventist. you may not live up to that name. Maar het kan zijn dat we niet leven overeenkomstig die What overtuiging. is the use? Wat is dan... So wat as is we're het nut? living in the end of time, Terwijl we leven in het einde der tijd, we need to focus more on our characters. moeten we meer op ons karakter focussen. We need to have the Christ-like We character. hebben een Christus gelijk karakter nodig. If not, there'll be many who will be lost on that day. En velen zullen verloren gaan op dat punt. God bless. Mogen de Heer ons helpen. God zegen. That is, first of all, I just want to say that I don't know where I don't know how you take a statement like that from gospel workers and make that statement and try to say, is it literal or symbolic, when literal or symbolic has nothing to do with it. The Okay. issue is, the statement is too plain to try to put it in symbolism or literalism. It said not 1 in 20 Adventists are ready. Ze zeggen niet 1 op de 20 adventisten is gereed. That has nothing to do with symbolism. It's literal, it's a generic statement of literal Adventists who are not prepared for the second coming of Christ, Dus or if God should even come to them in judgment. de strekking van de uitspraak is There is heel weinig. there's no symbolism there. Minder dan 1 op de 20 is And gereed so om Jezus the te statement ontmoeten. is very clear. De statement is heel erg If you're an duidelijk. Adventist, Als je een adventist bent, how many Adventists in this room? Is hoeveel it 20 of us in this adventisten room? zitten er in deze zaal? 20 misschien? Not 1 in 20 Niet is 1 op ready 20 is gereed to close their earthly chapter in their life. om hun leven af te sluiten hier op aarde. Is any symbolism there? Zit daar enige symboliek No, in? Nee. not 1 in 40, Niet 1 op de 40. not 2 in 40. Put how you Niet want to put 2 op it. de 40. But it's talking literal Adventists in a generic term, showing very clearly that if we are not making the preparation, if we neglected it, we're not ready. Simple Yeah. as that. And- It doesn't have no symbolism there. Ja, en dus eigenlijk wat ze zeggen is dat we moeten ons gereed maken. Dat Ja.
Oké, Question? ik wil wat vragen. Vraag je? Ja, omdat als ik naar de nominale kerk ga, If I go to the normal church, en dan zie ik iedereen die niet zoals Adventist gedraagt. Ik bedoel qua kleding, qua manier van doen. yeah, when you notice that there are a lot of people who do not live according to the standard we as Adventists have, Dan ga ik denken dat niemand gered zal worden in die kerk. then we might think, I might think that no one in that church will make it. You should always remember that no matter where you're at, Je moet niet vergeten waar je ook bent. God has faithful people Overal heeft God getrouwe kinderen. in every church, In elke kerk. not just in the first day churches. Niet alleen in de zondagvierende He has some kerken. faithful ones right here in the organized churches and in the self-supporting Er circles. zitten ook trouwe volgelingen van Jezus in de self-supporting circles en de officiële gemeente. It is not for us to decide who gonna make it and who not. Het is niet aan ons om te bepalen wie wel of niet gered wordt. It's for us to decide if we're gonna make it. Het is aan ons om te bepalen of wij het Am zullen I gonna halen. make it? Of ik het ga halen. When Jesus was talking to Peter, and Jesus said, you know, if you love me, feed my sheep. And then Jesus was walking with Peter, and Peter said, what about John? He said, what is that to you? Follow thou me. Toen Petrus met Jezus was. En, Don't worry. In other words, don't worry about Peter. And- Peter, don't worry about John and James. You follow me. en Petrus ging vragen naar Johannes. En toen zei Jezus, wat heeft dat met jou te maken? Hou je maar It's bezig a- met je it's- eigen zaken. Our eyes must stay focused upon Jesus. Onze ogen moeten op Jezus gericht zijn. He is our example. Hij is ons voorbeeld. He is the one we're seeking to become En like, hem moeten we shaping our volgen en op characters and hem being willen molded we into. lijken. So it to me is very clear that we should be in a watching, waiting position. We don't have time to pass judgment on others. We don't know who they are. We don't live in their lives. We don't know what they do We weten in the niet wat dark. mensen doen. That's hoe all ze God's leven. business. Dat is van Our God. business is to work out our salvation Wij moeten werken aan onszelf. and be an example to the brethren. If any- En een voorbeeld zijn. Omdat ze zeggen, ik ben van de kerk weggegaan en ik ben nu in een groep. I left church and I'm now part of a group. En wanneer ik praat met Adventisten van die kerk, When I speak with people of those church, Adventists of those church, ze vragen of je nog Adventist bent. they still ask you, are you an Adventist? Still. Well, remember, as we have addressed these questions before, We hebben deze vraag al eerder behandeld. Jesus, the Savior, preached the first and the last sermon in a church. Hij heeft de eerste One en time. laatste prediking aan de kerk gepredikt. And then he was meeting people in the mountains, Toen ontmoette hij mensen in de bergen, in the forests, in het woud. also in the Sabbath day. Ook op de Sabbatdag. So question, Vraag is, the people that were with Jesus on the Sabbath, then obviously were not in the synagogue on the Sabbath. de mensen die Jezus ontmoette op Sabbat waren overduidelijk niet op dezelfde tijd in de synagoge. Were they doing wrong? En waren die mensen verkeerd bezig? Second aspect to the question Tweede aspect van de vraag is is, why did they go there and Waarom not to the gingen ze synagogue on daarheen? the Sabbath? waarom gingen ze naar Jezus in het woud of in de bossen, maar niet naar die synagoge? The Bible says the rabbis were teaching their theories to the people. De Bijbel zegt dat de rabbies menselijke theorieën onderwezen aan het volk. Jesus spoke with example and with authority, full of the Holy Ghost. Jezus sprak met autoriteit en in de kracht van de Heilige Geest. And so we have these issues were taking place fully in the time of in Jesus' ministry. En dus we hebben deze voorbeelden die plaatsvonden ten tijde van Jezus' dienstwerk op aarde. And even though it's not for us to determine who is going to be saved, Alhoewel het niet aan ons is om te bepalen wie gered wordt. but everybody is going to be judged
by the Lord according to the light he has given us as a people. Iedereen wordt geoordeeld naar het licht dat God zijn volk heeft gegeven. It's not for me Het is niet aan mij not to know om te weten that if someone is dressed not according to God's word, als iemand niet de juiste kleding heeft, that he is or she is in disobedience. dat die persoon per se ook verloren is. Of course, he or she may be in disobedience. Het kan zijn dat die persoon in moedwillige ongehoorzaamheid leeft, It's not my task to condemn. maar het is niet aan mij om zo'n persoon te veroordelen It's not my task to criticize. of zo'n persoon te bekritiseren. It's my task to pray. Het is mijn aandeel, mijn taak om te bidden. But of course, it is publicly seen, it is disobedience. Maar voor het oog van de mensen kan het gezien worden als ongehoorzaamheid. Still those who are eating meat, for example. Of dat geldt ook voor mensen die nog vlees eten. We know clearly from the spirit of prophecy on that aspect. We weten heel duidelijk hoe de geest der profetie op dat punt is. So we don't know if the person who is eating meat will repent at the end. We weten niet of zo'n persoon die nog vlees eet aan The het Lord einde knows. zich zal bekeren. Dat But weet de Heer. but if he doesn't, Maar als die persoon dat niet doet, I don't judge, but the Bible does. ik ga niet oordelen. Dat doet God. Ja. Sister White says clearly, what would be the outcome if repentance is not there in the soul? Wat voor nut heeft het als er geen bekering is in de ziel? So what makes you an Adventist? Wat maakt ons tot de Adventist? Not that you belong to a party or to a group or to a structure. Niet dat we deel zijn van een groep of een structuur. If that is that you have the beliefs that God gave us. Dat je je vasthoudt aan het geloof dat God ons gaf. That you obey them with all your heart, with all your might, and with all your soul. Dat je ze gehoorzaamt met je hele kracht, ziel en verstand. And that you reflect His character. En dat je zijn karakter reflecteert. That makes you an Adventist. En dat maakt je tot een Adventist. Other times they say, oh, you don't go to church, then you are a Reformed SDA. Because you don't come to church. Of als je niet naar de kerk gaat, dan zie je ze als iemand die afzijdig staat. Als een, ja. Well, they have told many times to me, for example, I have never been to a Reformed SDA church in my life. Ze denken dat je dan je van de reformatie bent, maar hij is zelf nooit naar een gemeente geweest van die groep. And I don't know anybody there. But En ik ken verder daar ook niemand. nevertheless, we are to treat them as Jesus treated the Samaritans. Maar we moeten hen behandelen zoals Jezus de Samaritanen behandelde. So that partition wall is also wrong. Dus die scheidingsmuur is ook verkeerd. Okay, what makes you an SDA reform? Wat maakt een SDA of een Adventist van de reformatie? That you believe and agree on the points of doctrines that they have. Oké, dat we het over eens zijn en geloven wat zij geloven qua doctrines. Okay, probably that you worship there regularly. Regular? Probably that you worship there regularly. Oh, als je dat gelooft, dat betekent dat je daar ook vaak of regelmatig dienst houdt. If that is not the case, Als je dat niet doet, then it is a calumny. een colony. Calumny. Calumny. A lie. Oh, dan is het een leugen. Oh, colony. Oh, I don't know that word. Calumny. A lie. Een leugen. And that's about it. So, you are lied to, and everybody who shall live godly shall suffer persecution. En ieder die godsvruchtig wil leven zal vervolging te maken krijgen. Let's look at one. Oh, I just want to say one thing. Ik wil één ding zeggen. Because sometimes people take this idea that if you say you're an Adventist and you don't eat meat, then we're attacking people in their diet. Let me help you out. Soms denkt men dat wanneer wij zeggen, als je vlees eet ben je geadventist en dat we mensen aanvallen op hun dieet. It's not Ellen White Het is niet Ellen White that's calling for you to sustain from and change your diet. Om af te zien van vlees eten en je dieet te veranderen. It is God and His plan of redemption Het is God en zijn verlossingsplan that's calling for the change in your diet. om je dieet aan te passen. When God made man, He did not give him meat.
Toen God de mens schiep, gaf hij ze geen vlees. When God made man, he gave him a fruit diet in the beginning. Gaf hij ze een plantaardig dieet. Then after sin, we have grains and vegetables. En daarna de zonde hadden wij groenten en zaaddragende Why? middelen. Waarom? Why didn't God give us meat? Waarom gaf God ons You mean the vlees? animals with 4 eyes and 4 legs were never meant for man to eat? Wil je zeggen dat levende dieren nooit eigenlijk geschikt zijn geweest als dieet voor de mens? With 2 eyes and 4 legs? Dus wezens met 2 ogen en 4 poten? No. Nee. Man was meant to eat and be sustained by the food that was in the garden. De mens is geschapen om zichzelf te onderhouden en zich te voeden met plantaardig It is eten. through sin and perversion that we have been so carnal-minded to the point we want to eat meat. Door de zonde zijn we zo laag, zo diep gezakt dat we tot het punt kwamen om zelf vlees te eten. And the plan of salvation involves restoration of the image of God in man. En het plan van verlossing houdt het herstel van het beeld van God in de mens in. And from the physical standpoint, it means that God wants to now cleanse your body temple of defilement. En vanuit geestelijk standpunt betekent dat God onze zielentempel, onze tempel, het lichaam wil opschonen. Not only external defilement by your actions, but internal defilement by wrong dietary habits. Dus God wil ons reinigen niet alleen van zondige daden, maar ook dieet, dus wat te maken heeft met de dieet. That benumbs the senses or that can bring on disease sooner than should be expected. Dat we allerlei gewoonten uit ons leven halen die ons afstompen of ons eerder ziek maken. The plan of redemption never involves depriving man of what is needed for him to be strong, healthy and survive. Het verlossingsplan houdt niet in dat God ons dingen ontneemt die ons sterk maken of ons gelukkig maken. Meat eating is dangerous to the human body and is delicate machinery. Het eten van vlees is schadelijk voor het menselijk lichaam en het delicate menselijk systeem. Though it may taste good to our taste, because I'm not going to say the chicken doesn't taste good. Alhoewel het best lekker kan zijn. Ik ga niet ontkennen dat kip lekker kan zijn. I'm not going to say the steak didn't taste good. Ik ga niet zeggen dat de smaak niet I'm not even goed going to is. say that pork didn't taste good. Ik ga niet eens zeggen dat varken niet eens lekker kan But zijn. when I understood the plan of salvation Maar toen ik het verlossingsplan begreep and the plan that God's purpose is to take us back to our original diet, en dat God ons weer terug wil brengen naar het oorspronkelijke dieet, then I realized that God had an education process toen begreep ik dat God een to take onderwijsproces us had. step by step away from those things and those habits of life that was destroying us mentally, physically, or even spiritually. Om ons stap voor stap afstand te doen nemen van alles wat ons fysiek, geestelijk of You got mentaal to get past. schaadt. It's not Ellen White. Het is niet Ellen White. It is God's plan of redemption and how you are to take care of your body being the temple of God. Het is het verlossingsplan dat ons leert hoe wij om moeten gaan met ons lichaam als een tempel van God. When you understand it like that, then you can read counsels and diets and foods without getting mad with a woman with a 3rd grade education. En dan, als we dat zouden begrijpen, dan zouden we verwonderd zijn over die vrouw die maar 3 jaren school had genoten en zoveel schreef over gezondheid. You're looking at it too narrow when you get like that. Soms kijken we er te beperkt naar. Ellen White said this. Ellen White. It is Ellen White Ellen zegt, White. altijd dan hebben we het And over Ellen White. people about to go just get mad. Ze worden gewoon een beetje, ze krijgen er genoeg van. But it's not Ellen White. Maar het is niet Ellen White, It's the Holy Ghost het is de Heilige Geest who's supposed to be dwelling in you. die in ons moet vertoeven. And because you don't know your Bible that well and you don't study it that well, Omdat we onze Bijbel niet goed genoeg kennen, He's provided some assistance to help you understand what is needed to take care of your body and live a long, strong, healthy, spiritual lifestyle, physically and mentally. en de bedoeling is dat we juist leren om een fysiek, geestelijk en gezond leven kunnen leiden. When you understand it like that, Wanneer je het zo gaat inzien, it becomes much more easier to accept the writings of the Spirit of prophecy when you understand that everything is in the light of redemption
and that the Spirit of God is the one talking to you, not a woman with a third grade education that's in the grade has been dead for over 180 years. Dan begrijp je dat het gaat om de geest achter haar geschriften die ons naar een hoger op een hoger plan wil zetten. And that the counsel that she's given is under inspiration of the Holy Ghost. En het advies dat zij geeft onder inspiratie van de Heilige Geest is gegeven. Get Ellen White out the way and remember the Holy Ghost is the one talking. Vergeet niet, het is de Heilige Geest die spreekt. And what did the Bible warn you? Grieve not the Holy Spirit of God, whereby you're sealed to the day of redemption. En laten we de Heilige Geest niet bedroeven, waardoor wij verzegeld zijn tot de dag van verlossing. You know what the Holy Ghost got to do with what? Wat doet de Heilige Geest? Redemption. Verlossing. What's the counsels on health about? Waar gaat het advies over gezondheid over? Your redemption. Uw verlossing. We had a comment from someone there. Scientists, they say like that the dinosaur bones and that dinosaurs lived, but I didn't read in the Bible that there were dinosaurs. Can you explain that? Oké, That's dus probably wetenschappers. Yeah, you want to translate? Ja, wetenschappers die hebben het over dinosaurussen, over hun botten, dat ze geleefd hebben. Maar ik zie dat niet terug in de Bijbel. That is actually another question. We can address that after we finish this curing question. Well, you can have several reasons that way. We kunnen het kort even benoemen. That's not your forte. In regard to the curing question, do you have any comment? Yeah. Okay. So we go on to the question of the boy. We should not neglect the children, the young boy. Ja, we moeten de kinderen niet ontzien. I know dinosaurs, fascinate everyone. En ik ben ook gefascineerd. And the van Bible die itself dinosaurussen. talks about a huge dinosaur. En de Bijbel praat over een grote dinosaurus. Now, dinosaurs are not always huge. They are at the size of a horse also. Soms hebben dinosaurussen de omvang van een horsel. If you go to Job chapter 40, Een paard. Oh, paard. a horse. Oké, dat is heel wat anders. Een paard. If you go to Job chapter 40, Als we naar Job hoofdstuk 14 gaan, here God is describing his greatness to Job. beschrijft God zijn almacht aan So Job. clearly it tells that man and dinosaurs lived alongside. Duidelijk is dat dinosaurussen geleefd hebben ten tijde van mensen. And now here in verse 15 it says, In vers 15 staat er: Behold now Behemoth, aanschouw de Behemoth, which I made with thee. die ik geschapen heb met u. He eateth grass as an ox. Hij eet gras als een os. Now if you look at the T-Rex, they said, oh, it's carnivorous dinosaur. Als je kijkt naar veel beelden, dan zie je een T-Rex die But carnivore is, die vlees As eet. the scientists studied the teeth of the dinosaur, Maar als wetenschappers het gebit bestuderen van de it was dinosaurus, embedded with chlorophyll. dan vullen ze het op met chlorofiel. Now you may ask why God created the dinosaurs. En dan vraag je af of God dinosaurussen geschapen heeft. Because they were like lawn mowers for the earth. Lawn mowers. Het waren eigenlijk, ze dienden als grasmaaiers. You know that Op aarde. before the flood it had two atmospheric vloed. pressure. Was een grote luchtdruk. Hoge luchtdruk. So here God is describing this animal, Behemoth. God beschrijft dit dier, de Nou, Behemoth. Now you may say, well, it might be an elephant. En je kunt dan zeggen, oh, misschien is het wel But een if olifant. If you go to verse 17, Maar dan als je vers 17 leest, it says he moveth his tail like a cedar. hij beweegt zijn staart als een ceder. You know, a cedar tree is a huge tree. Een cederboom is een hele dikke boom, grote boom. And we can clearly see that the Bible is describing this dinosaur to be Brachiosaurus. Ja, dus het lijkt een beetje misschien op een hagedis of Brachiosaurus. een brachiosus. That's Een the reptiel. biggest dinosaur. Dat is de grootste dinosaurus die genoemd wordt.
That is in Job 40, Dat verse is- 17. Dat is Job 40, vers 17. Oh, because mine is the KJV, from the right manuscript, the Eastern manuscript. So you have to stick to the Eastern manuscript, not the NKJV, that's from the Western manuscript. We moeten But- ons houden aan de KJV. So here the Bible clearly disproves what the scientist is telling us, that dinosaurs and man never lived alongside. De Bijbel ontkent de claim dat dinosaurussen en mensen niet tegelijkertijd geleefd hebben. If Job never saw this animal, Als Job dit dier niet gezien had, why would God describe such an animal? waarom zou God dan zo'n dier gaan beschrijven? So obviously this animal was living during the time of Job. Dus het is overduidelijk dat het dier ook geleefd heeft toen de mens er al was. And also you can go to Job 41, En ook naar Job hoofdstuk 41 kun je gaan. talking about the sea serpent, En er wordt gesproken over de zeeslang, the Leviathan. zeemonster, de Leviathan. Leviathan, yes. So therefore dinosaur is not a mystery to us. De dinosaurus is geen mysterie voor ons. They did not disappear because of a comet that destroyed them. Een komeet heeft ze niet vernietigd. So you have to go to the Word of God. Everything is there for us to understand. Het woord van God is er voor ons om begrip te krijgen. Yeah, the science, as Eva just said, the dinosaur and man did live together. De mens en dinosaurus leefden niet samen. But there's werd gezegd. a closer look at something that gives us a little bit more insight as well. We kunnen And nog that's een when we beetje go to dieper erop Genesis, ingaan. when we go to Genesis chapter 7, Als we naar Genesis hoofdstuk 7 gaan and we make a comparison. en we een vergelijking maken. Every beast that God made, Elk beest dat God schiep, clean or unclean, het zij rein of onrein, clean or unclean, het zij rein of onrein, went into the ark. ging de ark binnen. Every beast that God made, Elk beest dat God schiep, clean or unclean, went rein of into the ark. onrein, ging de ark binnen. The clean by sevens, Het reine, the 7 unclean maal. by twos. En onreine dieren die gingen in enkelvoudig paar naar binnen. Now, but in Genesis 7:4, Maar Genesis 7 vers 4, I mean 5, I think it's where it says. hoofdstuk 7 vers 5. Hold on. Okay, watch Genesis 7:2. Genesis 7 vers 2. I want you to notice something with me. It says, "And every beast of the and every clean beast thou shalt take to thee by sevens, Van elk De- rein beest zult u the 7 male nemen. and his female, Een mannetje en een vrouwtje. and the beasts that are not clean En van de beesten die onrein zijn, by two." daarvan een paar. By what? The beasts that are not clean by what? Dus van de onreine beesten moest slechts By een enkel twos. paar. Dus 1 mannetje en 1 vrouwtje. Now, the word there, there's an interesting word there, and it's the word not. Het woord dat gebruikt wordt is interessant. In Dat Genesis- is nat. What happened here? I don't know, my page jumped on me. The word not here Het woord nat hier is the word law. is het, It's is the het Hebrew word woord law, law. and it means not, nay, never. Oh, het betekent nooit, niet. But now, the word clean here, Maar het woord rein the word clean is the word tahel, is het woord taher. and it means to be pure Betekent om puur te zijn. in a physical, In een fysieke, chemical, chemische moral, of morele and ceremonial sense. en ja, ceremoniële betekenis. Now, there's a word here that we need to pay attention to, Dus er is een woord hier waar we op moeten focussen. and it is the word chemical. Dat is chemisch. Why would God talk about clean beasts or unclean beasts and use the word, and the definition would bring out the word chemical?
Dus waarom, ja, wanneer God het heeft over reine beesten, zien we de definitie voor het woord taher naar boven komen, waarbij er wordt gesproken over iets wat chemisch rein is. What is chemical dealing with? Ja, het chemische gedeelte, Chemical waar is gaat dealing het with over? genetics and DNA. Dan hebben we het over ja, genetica en DNA. Every animal that God created from original DNA chemical formation, Dus elk beest dat bestaat uit een formatie van DNA, clean and unclean, rein en onrein, went into the ark. ging de ark naar binnen. But every animal that God did make but had been chemically altered, Dus elk beest dat ja, eigenlijk gemanipuleerd is, where the op DNA had been DNA-niveau, manipulated. waar het DNA gemanipuleerd You don't was believe things like that door de happen, right? zondeval. Today, it's not true, right? En je kunt zeggen dat is toch niet Well, gebeurd? let's talk about 2020 for just a moment. Laten we het even hebben over 2020. They told you about a pandemic. Ze hadden het over een pandemie. We used the mRNA formula for our vaccines, which causes that can actually change the human DNA. Dus een mRNA formule werd gebruikt voor de vaccinatie, maar dat is in staat om het menselijk DNA We aan found, te passen, te veranderen. and we found out also that from the AIDS virus on down to COVID, we found out that they are able to take what they use as gain of function research, take animal germ viruses and quarantine them in human blood and create and cause the virus to be able to jump from animal to human. They call that gain of function research. Dus er is een of andere onderzoeksmethode waarbij ze dus in staat zijn om virus dat aanwezig is in dieren over te laten springen op mensen. And so this type of research was going on in the days of Noah. En dit type onderzoek vond al plaats in de dagen van Noach. To the point that we will read in the spirit of prophecy yet later Dat wij dusdanig ging het zover dat we op een gegeven moment lezen in de that there were geestelijke profetie certain animals dat er bepaalde dieren waren and certain races of human beings en bepaalde rassen van mensen that had been chemically, or how you say, through amalgamation, they have been altered. Daar komt die term amalgamation vandaan, dat mensen en dieren zich gingen samenvoegen. She said every animal that God created in the ark, but every animal that had been, that was not of original formation, meaning original chemical formation, Dus genetically formatted, elk dier dat niet oorspronkelijk was op het niveau van DNA, zeg maar, zoals God het had geschapen. did not enter that ark. Dus elk dier dat God niet oorspronkelijk had geschapen, Now, ging de ark niet naar binnen. the word not clean there was never, meaning in a normal, ordinary sense. But when you go down to Genesis 7:9, Dus als je gaat naar Genesis 7 vers 9, the word not clean there daar kom je de term of de frase niet rein weer tegen. is the word not there is not lo, Daar is het Hebreeuwse Loa. woord niet lo, it's the word ayin. maar het Hebreeuwse woord ayin. And ayin means a beast that not clean, mean beast that did not have a existence, or it was considered a non-entity, it was unidentifiable. Oké, dus het was eigenlijk een dier die je niet kunt identificeren, die niet oorspronkelijk In door fact, God geschapen The was. Hebrew says they were fatherless. Ze waren zonder vader, vaderloos. Do we see any beasts like that today? Vinden we zulke Did man beesten do any type of vandaag de dag? experimentations with beasts and genetic crossbreeding with animals? Ja, zie je dat soort What about a experimenten lion gebeuren and a met tiger? dieren? What do they call it today? Een A leeuw, liger. een leeuw en een tijger die gekruist What worden was bijvoorbeeld. that? That's genetic crossbreeding. Dus dat is eigenlijk een genetisch, That's a genetische That's kruisbestuiving. soort a van. mild form of amalgamation. Het is een milde vorm van amalgamation. To the point that that beast cannot reproduce.
En het gaat zo ver dat het beest niet meer in staat is om zich voor te planten. So as it was in the days of Noah, Zoals het was in de dagen van Noach, so shall it be in the day of the Son of zo Man. zal het ook zijn in de dagen wanneer de And so Zoon we des have Mensen terugkomt. amalgamation going on now. Ook nu gebeurt And now we're amalgamation. talking transhumanism. En nu wordt gesproken over Where transhumanisme. we're gonna alter the human mind by bringing the human mind in contact with machine. We willen de menselijke geest veranderen om hem in contact te brengen, door hem in contact te brengen met machines. And we're watching it take place. We heard Elon Musk said we're gonna put a chip in the brain of a human being. Elon Musk had het erover om een chip te planten in het menselijk brein. Many people got the vaccine and received magnetism on their arms. Everybody laughed and said that was a mockery. That's not true. It was true. Ja, sommige mensen die maken er een grap van dat er werkelijk een chip geïmplementeerd werd in je, And the je arm. the magnetism that was on their arm was due to the nanoparticles that had been injected in them by the COVID, by the vaccine of Johnson & Johnson. What's the other vaccine companies? Pfizer and others. They injected the people with nanoparticles that send electromagnetic wave signals to the towers that was set up in the different parts of the country. Dus je hebt van die That they can nanodeeltjes. monitor the behavior of human beings from your health on down to your actions based on the nanoparticles injected into the system. Dus in dat vaccin zaten er nanodeeltjes I die am not magnetische velden uitzenden en daarmee dan kunnen ze vanuit bepaalde torens of satellieten kunnen ze je gedrag beïnvloeden. This is the elephant in the room that we don't want to discuss. Dit is de olifant in de kamer die We we don't niet even want to willen admit that benoemen. we were deceived. We willen liever soms misleid worden. And yet many of our people are dead and going to bed and dying suddenly, and none of us want to take it to account that, you know what, it was that injection they received a few years Veel back. mensen ontslapen en sterven omdat ze dat vaccin hebben ingenomen. And that was based on your constitution, En, dat is- meaning how strong your body really is. en hoe je lichaam daarop reageert heeft natuurlijk te maken met hoe sterk je bent. And hoe some weer, had very weak constitutions, that body could not take the actual strain that the spike protein would put on the system by constantly working overtime within the body. En als ons systeem niet sterk genoeg is, dan Go back. lijden we eronder. Go back and read. Go back and read the John Kennedy, Robert Kennedy's book on Dr. Fauci. Go back and read Je kunt gaan lezen over John Kennedy's boek over Dr. Fauci. COVID, the bioweapon, COVID, het biowapen. created in Wuhan, funded by the United States government. Het is gecreëerd in Wuhan en het is gesubsidieerd door de Amerikaanse overheid. We don't want to go there. Maar zover willen we vaak niet gaan. But the next one that's coming De volgende die is going to be komt 10 times more deadlier than what you saw with COVID. zal 10 keer dodelijker zijn dan COVID. And I'm telling you now, when it comes, don't take it. En als het komt, neem het niet Or you in. might as well go on and write your will, Of je kunt alvast je testament, because that's going to be it. Testament gaan laten Because the opstellen. goal is depopulation. Want het doel is het minimaliseren van de It's wereldbevolking. too many of you here. We moeten uitgedund worden. Er zijn te We're veel van not, ons hier. the human environment today is not in a sustainable development level for growth. So many of you need to be taken out, like we cut off cattle. Velen van ons moeten uitgeschakeld worden omdat het niet zou leiden tot economische groei. This is the mindset of these people in high places of government and monarchies Dit is and the vaak elite rich of the world. het ideaal van de rijken en de leiders van de wereld. The billionaires whose countries, some of our countries are their background, their playground. En vele rijke, invloedrijke mensen die zien de wereld So als I don't want to een get als too een far spel. off, but I just wanted to let you see. It's going on. Er gebeurt veel. Ja. Last question. De laatste vraag. What are some practical ways to stay consistent as an SDA in school, work, for example,
where you are surrounded by secular thoughts, acts, and ways of thinking. Dus hoe kunnen we als Adventist ons een consistent leven leiden zoals we moeten, terwijl we werken, naar school gaan en ons dagelijks leven leiden? Wat voor advies kunnen we mee naar huis nemen? The first thing is, you better be sure that God's called you to that. Het belangrijkste is dat wij weten dat waar we mee bezig zijn, het Gods roeping voor ons leven is. Maybe the Lord has something else for you to do Het kan zijn dat God iets heel anders in gedachten heeft voor ons that's not what you're thinking about. en dat wij zelf daar niet aan denken. The second thing is, Tweede is- if you go to such an institution, Als je naar een instituut gaat, you better be sure wees je ervan bewust that you are rooted and grounded in the faith. dat je gefundeerd en geworteld bent in het geloof. Because if you are not, Als dat niet zo is, you will be corrupted. dan word je vanzelf corrupt. Worldly educational institutions Wereldse onderwijsinstellingen are not institutions of higher learning. zijn geen instellingen waar je hoger onderwijs geniet. They are institutions of higher ignorance. Het zijn vaak instituten waar ontwetendheid nog groter is. Now, we are told that God, like the Waldenses, God they heeft sent ons, some of their people to the worldly universities in Europe. God wil dat wij eigenlijk ons opstellen als de Waldenzen, die They're young sommige people. van de jonge mensen stuurden naar wereldse They're onderwijsinstellingen. young people, Het waren jonge mensen, but they didn't send them until they knew they would be able to deal with the influences, the philosophies, the errors, the teachings of these people and not be maar corrupted. zulke jonge mensen werden niet daarheen gezonden, tenzij men wist dat ze opgewassen waren tegen al die valse ideeën, leringen enzovoort. And the young people who went there were few. En het waren altijd weinigen die dat mochten doen. So be very careful. Dus wees op je hoede. Now, if you end up there and you believe it's God's will, Stel dat je daar eindigt en je gelooft dat het Gods wil is. you better become a real man or woman of prayer. Word dan echt een man en vrouw van gebed. If you think 3 times a day is enough, you better double it at least. Verdubbel dan maar het aantal keer dat je bidt. And God can keep you, God is in staat je te bewaren, but you need to be there because it's God's will and He has a purpose for you. maar je moet daar zijn omdat je weet dat het Gods wil is en dat hij daar een doel So that voor jou heeft. we have a few really intelligent people We hebben een aantal zeer intelligente mensen, of gewoon who can intelligente mensen, repudiate the errors of modern education, science, medicine, or whatever is concerned. die dus in staat zijn om, can you repeat? Die de valse ideeën en theorieën kunnen doorzien. True education Ware onderwijs is not the acquisition of knowledge or skills or talents. is niet zozeer het verwerven van kennis en talenten. It's the restoration of the image of God in your soul. Het is het herstel van Gods beeld in onze ziel. That's true education. Dat is waar onderwijs. So any young people or older people who are thinking about this, going down this road, Jong of oud die overweegt om dat pad te bewandelen, you better be sure first of all that this is God's will for your life. wees er allereerst zeker van dat het Gods wil is voor je leven. And if you have unrefutable evidence that this is God's will, then He can keep you from falling. Als het bewijs overduidelijk is dat dit Gods wil is, dan is hij in staat Those je te people are bewaren. few and far between. Maar vaak is dit in de realiteit weggelegd voor weinigen. I know we're all concerned about the future for our family. Ik weet ik begrijp de bezorgdheid over de toekomst voor onze familie. But let me tell you this. Maar laat me dit zeggen. To make a future in this world, it's not there. Je toekomst veiligstellen in deze wereld is niet voor ons weggelegd. We have forgotten the agenda of the world leaders.
We moeten niet het agenda van de wereldleiders vergeten. Everyone has forgotten about the pandemic. Velen van ons zijn de pandemie vergeten. What did Klaus Schwab say? Wat zei Klaus Schwab ook alweer? This is the great reset. Dit is de mogelijkheid voor een grote reset. We are in the new normal. Dit is het nieuwe normaal. Life is going to be very different when the fourth industrial revolution ends. De wereld zal anders worden wanneer de industriële revolutie zal eindigen. The secular world has given a date. De seculiere wereld heeft een ultimatum gesteld. The worldly time setting, I would say. Zij zijn wel tijd aan het zetten. By the year 2030, Tegen het jaar 2030 you will own nothing, but you'll be happy. zul je niets bezitten, maar wel blij zijn. It does not mean you will die of starvation, Het wil niet zeggen dat je zult doodgaan aan ondervoeding, but products become service. maar producten worden diensten. It's going to be a subscription life. Dus je moet je ergens voor aanmelden. You will have all the basic amenities of life, Alle nodige voorzieningen zullen beschikbaar zijn, but you will be controlled. maar je zult gecontroleerd worden. So as God's people, we have to make the spiritual and physical preparation. Maar wij als Gods volk moeten de fysieke en geestelijke voorbereidingen treffen. And as Pastor Morris Berry was telling about another pandemic might come, En zoals Pastor Berry al aangaf, een andere, grotere have you pandemie zal heard komen. about the AI vaccine that is going to be out? Heeft u gehoord van het AI-vaccine dat al uitgerold Now is? they are saying every virus will be killed by this vaccine. Ze zeggen dat elk virus door dit vaccin gedood wordt. And everyone has to take it. En iedereen moet het innemen. But remember, God has given us a strong immune system Maar God gaf ons een heel sterk immuunsysteem to fight every virus. om dit te lijf te gaan. And therefore we have to lead a healthy lifestyle. Daarom moeten we leren een gezonde levensstijl aan te nemen. So as a family, let's not plan a future in this world, but for the world to come. Laten we voor ons als familie richten op een toekomst in de wereld die komen We gaat. have to be self-sufficient. We moeten zelfvoorzienend zijn. And that's the reason why country living is so important. En daarom is plattelandsleven zo belangrijk. In India, I have got a place where we're setting it up. Ik heb in India een plek waar we zoiets opzetten. We'll have our own energy. Energy? Energy. Oh, energie. Energy. Everything self-sufficient. Oké, dat we proberen onszelf zo You zelfvoorzienend cannot mogelijk te depend maken. on the world. Je kunt niet op de wereld bouwen. And therefore, when I look at the Adventist family, En daarom als er een Adventistische familie is why are you getting your children educated in the world? die bijvoorbeeld hun kinderen naar school laat gaan in And de wereld. most Indian parents want their children to be either doctor or engineer. De meeste ouders uit India die willen dat hun kinderen of dokter worden of ingenieur. Today, everyone's studying AI engineering. Tegenwoordig bestudeert iedereen AI engineering. And that's modern spiritualism. En dat is eigenlijk modern spiritisme. Once you reach ASI, Wanneer we aankomen bij ASI, the world is going to be so different. dan zal de wereld zo veranderd zijn. And that's why Elon Musk wants to go ahead with his project, Neuralink. Daarom wil Elon Musk doorgaan met zijn project Neuralink. So that you can compete with AI. Om de competitie aan te gaan met AI. And the social scientist Yuval Harari, have you heard about him? En sociale wetenschappers als Yuval Harari. He said we're moving from human 1.0 Wij gaan van de mensheid 1.0 to human 2.0. naar mensheid 2.0. And therefore, human beings are going to become useless in this world. Mensen worden eigenlijk een beetje nutteloos hier op deze Now, aarde. because of the vaccine, every human being who has taken the vaccine Vanwege het vaccin, ieder die dat ingenomen heeft, have become a hackable human.
is eigenlijk nu hackbaar. I had a presentation about hackable humans. Als je het hebt over mensen die, hackbare mensen, daar was een presentatie over. And YouTube took it down immediately. En YouTube heeft het meteen verwijderd. You cannot talk about it. Je mag daar niet over praten. So you see where the world is heading to. Je ziet welke richting de wereld So ingaat. right now, every Adventist family should put his or her house in order. Iedere Adventistische familie moet zijn of haar huis op orde zetten. And let us prepare to meet Jesus. Laten wij ons voorbereiden om Jezus Prepare te your ontmoeten. children to have the character that Jesus wants us to have. Laten we onze kinderen grootbrengen om het karakter van God te krijgen. Thank you. Dank u. I would like to say something on education. Ik wil graag iets zeggen over onderwijs. Sister White is very clear dozens and dozens of times Ellen White is vaak heel erg duidelijk, keer op keer, that it is a sin for parents to send their children to public schools. dat het een zonde is voor ouders om hun kinderen te sturen naar publieke scholen, openbare scholen. There are exceptions, Er zijn uitzonderingen, but not for the young people. maar de algemene regel zegt wat anders. We can prove that with Adventist history, how that was handled in the times of Sister White. En als we kijken in de Adventistische geschiedenis, dan zien we hoe dat er aan toe ging. In the society today, all the young people think that they are the exception. Velen denken dat zij de uitzondering op de regel zijn. They cannot really measure if they are grounded and rooted in the truth. En men weet vaak niet goed in te schatten hoe diep men geworteld is in de waarheid. And by the way, a university is also a public school of learning. Een universiteit is ook een openbare school of instelling waar je onderwijs krijgt. Now, if you have doubts on, or you would like to get these quotations, you can come to me. Als je die citaten wil inzien, dan kun je naar mij toe komen naderhand. Not 10 times she says it, but more than 10 times. Meer dan 10 keer zegt ze het. Don't go to public schools. Ga niet naar openbare scholen. Also, not let your children grow in ignorance while you have them at home. En laat je kinderen niet opgroeien in onwetendheid terwijl je ze thuis It's hebt. also a sin. Dat is dus ook Ja. een zonde. Now, regarding true education, Met betrekking tot waar onderwijs, Sister White says it begins in the garden, het begint in de tuin and the intellectual knowledge should be combined with practical knowledge. Intellectuele kennis moet gecombineerd worden met praktische vaardigheden. In the garden and manual arts. En handvaardigheid. She says that our institutions should not give out any degrees, Onze instituten moeten geen graden uitreiken. Degrees en graden. except on the medical field. Dus alleen met uitzondering van het medische zendingswerk. So how this exception was handled in the times of Sister White. Hoe werd dit toegepast in de tijd van Ellen White? The oldest men in the institution De oudste mannen op zo'n instituut, were in the 40s and 50s, 2 of them, tussen de 40 en 50 jaar, 2 van hen, they went to the university, gingen naar de universiteit, took the knowledge from there that was right according to a biblical perspective, gingen daarheen voor de kennis en wat in overeenstemming was met bijbelse principes. they had the experience and the knowledge to filter everything with the help of the Holy Ghost, Met behulp van de Heilige Geest en de kennis die ze hadden, waren ze in staat om alles te filteren. and pass on the right medical knowledge to the students in the institution. En gingen daarna de kennis die ze hadden opgedaan, gingen ze weer overbrengen aan de studenten op zo'n instituut. So if you want to be faithful on this point, Dus als je getrouw wil zijn op dit punt, this is the actual counsel. dit is het exacte advies. It's totally opposite to what we know in our society today. Het staat haaks op wat wij gebruikelijk vinden in onze samenleving. And it requires to sacrifice the idol of who you can become.
En het houdt in dat we bereid moeten zijn om ons, ja, zeg maar, wie wij kunnen zijn, om dat idee op te geven. But nevertheless, is what the Lord says. Hoe dan ook, we moeten uitgaan van wat de Heer zegt. That was the end of the question. Okay, so I hope that the Lord answered all your questions. Ik hoop dat de Heer al uw vragen zult beantwoorden. We do not know everything, We weten niet alles, but what the Lord has shown us, then we can share. maar wat de Heer ons getoond heeft, dat kunnen we delen. If we are wrong on something, we can also learn from you if you can prove your point. Als u het punt kunt onderbouwen, dan kunnen we ook kunnen wij zelf daarvan leren. So I would say, God bless. Ik zou zeggen, Gods rijke zegen. As soon as time for supper. En zometeen is het tijd voor het avondeten. Let's pray. Laten we bidden. Our gracious and eternal Father, Onze genadevolle en eeuwige Vader, thank you for this question and answer session. dank u wel voor deze sessie van vraag en antwoord. We know we have a lot of questions. We hebben vele vragen. Our time will not permit us. Tijd staat ons niet toe. Nevertheless, we thank you for the time you've given us, Desondanks zijn we dankbaar voor de tijd die u ons schonk. where we can clear certain doubts that were in our minds. Om bepaalde twijfels weg te bannen uit ons hoofd. I pray that we will make your word as our guide. Ik bid dat wij uw woord tot onze gids maken. And whatever we do in our life, En wat we ook doen in ons leven, that it be in accordance with your holy word. dat het in overeenstemming is met uw heilige woord. May we continue to be your witnesses in this world, Dat wij het goede getuigen van u mogen zijn in deze wereld. to reach out to people who are still in darkness. Om mensen te benaderen die nog in duisternis leven. And most important of all, that we get ready to meet Jesus En het allerbelangrijkste, dat wij gereed worden gemaakt om Jezus te ontmoeten. and to prepare others to meet En Jesus. anderen daarin ook voor te bereiden om hem te ontmoeten. Thank you for hearing our prayers. Dank u wel dat u onze gebeden verhoort. For I pray in Jesus' name. En dit bidden wij in Jezus' naam. Amen. Amen.